gevoelens die alle kanten uitvliegen. Onvrede, heel veel knuffels en één logé die zelf de biezen pakte. 3,3 miljoen mensen maar liefst hebben weer gesmuld van Boer zoekt vrouw. En ik ga de belangrijkste momenten en wat je niet zag bespreken met Mariette Oosterwijk van Vrouw. Goed dat je er weer bent. En ze heeft iets ontdekt over het verloop van het programma. Dus even spoiler alert, wil je niet weten hoe het afloopt, dan kun je nu nog weg. Mariette, het heeft te maken met Boer Jaap en dan in het bijzonder zijn logé Marianne. Ja, de blondine. Want wat al bekend was, is dat ze in 2012 heeft meegedaan en heeft geschreven Boer Martin. Ja, die uiteindelijk geëindigd is met Wilma natuurlijk. Ja, die hadden allebei heel veel kinderen, dus een hele grote tafel, supergezellig. En zij was best ver gekomen uiteindelijk. Een jonger, 6 jaar geleden. Ja, de dagdate, 1 van de 5. Dat bedoel ik. En we hebben nog een foto van haar dat ze met Zwaantje ook in beeld is. Ook een van de dames die wel uiteindelijk ging logeren, maar het ook niet is geworden. Nee, maar dat wisten we dus al. Dat wisten we al. Maar wat we nu hebben ontdekt, mede dankzij een oplettende kijker, die mailde en die zei van, ik zit op Farmdate. Farmdate? Ja, dat is een dating site voor mensen die dus verder willen in het boerenleven en daar een relatie ook in willen. Zij was actief. Toen een tijdje niet actief en nu is ze dus weer actief. Ze heeft een profiel. Ze heeft een profiel. Op een datingsite. Op een datingsite. Maar en nu is ze weer actief. Dat mag dus helemaal niet, hè? Hoezo? Van de regels van Boer zoekt vrouw? Nee, je moet echt wachten tot het programma voorbij is. Maar we zagen dus een plaatje van de site. Heb je ook een screenshot dan van haar hoofd? Dat ze echt daar een profiel heeft? Hè? Nee, even dat hebben we niet. Dat hebben we niet. Maar wat mailt die tipgever? Dat hij 100% zeker weet dat zij weer sinds een paar dagen actief is. Okay. Maar Jaap zou haar dus kunnen kiezen. Maar dan is het nu in ieder geval niet meer aan. Want het is geen second love. Want naam, woonplaats, dat staat er allemaal bij. Ze komt uit Almelo en ze heet Janne, heeft ze zich genoemd. Dus zij is het echt. Dat zou dus betekenen, als we het even heel snel bij elkaar optellen, dat Jaap Petra kiest. Voor wie die ook, zei hij letterlijk. Ik voel me lichamelijk aangetrokken tot Petra. Daar is chemie, absoluut. Hij kan natuurlijk wel even voor haar hebben gekozen, maar dan is het in ieder geval nu uit. Ja. Dus, maar goed, ik denk als je hem nu vraagt op wie kiest hij, dan is dat Petra. Ja, hij heeft lekker hun handjes laten wapperen. Maar hij heeft wel opeens 2 vlinders. Dat vind ik heel irritant. Het zal eens een keer duidelijk zijn. Ja, ja inderdaad. Maar goed, dat is jouw werk. Je moet een beetje de duidelijkheid scheppen natuurlijk. Ja. Want Marianne had wel even een klacht, hè, gisteren. Ze moesten te veel werken. Ja, ze voelde zich een beetje een stagiaire. Ja. En dan zegt ze op een gegeven moment, ja, ik wil het niet afdwingen. Dat is helemaal niet Des Marjans. Ik denk, nou, dat is wel Des Marjans. Maar dat kan niet in dit programma. Nee. Nou, ik vind het ontzettend zeikwijf eigenlijk. Ja. En ze loopt ook nog eens niet in de naast. Ze loopt met zo'n smoel. Ik denk van, nou, wieberen, kies lekker Petra. En kunnen ze eindelijk gaan liggen. Duidelijk. Eindelijk gaan liggen ook echt. Nou, en bij Wim is het ook in die zin duidelijk. In die zin dat hij er nog eentje over heeft. Jij zag het al aankomen, hè, Paula, de biezenpak. Ja, maar Paula was zo het zeuren. Moet je nagaan, hè. Ze zitten pas in dag 3 en ze willen hem al veranderen. Dat is een beetje snel. Ja. Dus volgens mij was Wim alleen maar opgelucht. En zei, ja, cool, ja, top, ja, goed. Ja, het viel gewoon een beetje tegen van 2 kanten volgens mij. Ik vind wel, Wim en Marit hebben volgens mij een beetje hetzelfde flexibele, zachte karakter. Ik vind Yvonne ook veel te streng, hoor. Dan pak ze hem weer bij zijn haren. Nee, van, dat vind ik heel goed. Nee, ik vind het heel terecht. Wim zegt ook van, ja, weet je, ik ga toch niet haar versieren als zij erbij is. Ja, maar dat nu is gaat hij al jarenlang het probleem. Ja, dat is het probleem van het hele programma. Het versieren waar andere mensen bij zijn, dat is super lastig. Dat is een beetje super lastig. Maar let op mijn woorden, Wim gaat er nu voor. En ik vind ze ook schattig. Ik vind ze zo lief samen. Ja? Ja. Is het te makkelijk gedacht? Want dit kan ook nog heel makkelijk op niks uitdraaien, hè? Dat kan. Maar laat ze nou even lekker op citytrip gaan. En, ze willen allebei heel graag, hè? Ja, dat is waar. Ik dacht dat ik wel een vlindertje zag. Geef het een beetje tijd. Steffi, daar is het duidelijk. Nou, daar is wat raars gebeurd, hoor. Op een gegeven moment, ik zie alleen maar tiramisu en omgedraaide worsten. En dan zegt ze op een gegeven moment, na vandaag weet ik al wie ik niet moet kiezen. Sorry. Ja. Dan is er dus op de regietafel is wat gebeurd wat wij niet weten. Valsspel, vind ik eigenlijk. Nou, wij kunnen niet, echt eerlijk zeggen van, ik heb geen flauw idee. Maar ik denk dan eventjes, Harold, hè, dat is nogal een type met al zijn grappen. Ja. Als je dat niet leuk vindt, nee, maar ze zegt, was hij al weg geweest. Ze zegt, ja, en ze zegt, ik heb geen enkele irritatie gevoeld. Dus niet bij Roel en niet bij Harold. Nee. En dan denk ik inderdaad, lijkt me reet irritant, al die grapjes. Ja, of je vindt het geweldig. Ja, nou, en dan zou ga je het daarvoor. Worden. En die woont ook nog in de buurt. Dat is ook lekker makkelijk. Dat is lekker. Dat is ook zo. En lekker schilderen. Nou. Hey, en de dikbilclub die bij Marnix op bezoek was. Ja, en die eventjes de nodige emoties. Kunnen we niet een keer een uitzending vullen met boer Marnix? Alleen maar Marnix? Dat is toch een voorbeeldboer? Het is een type ruwe boer, blanke pit. Het is, hij vraagt hoe het gaat. Hij vraagt, wat kan ik dan voor je doen? Hij pinkt een traantje weg. Hij heeft vrienden. Hij is lid van de dikbilclub. Dus als vriendin kun je gewoon eten wat je wil.
En hij heeft wel een probleem. Hij zegt, ja, ik lijk op Janneke en ik lijk op Bertien. Dus een tegenpol zal het niet worden. Ja. Maar ik denk nog steeds dat het Janneke wordt. Want op een gegeven moment zegt hij, ja, Janneke is niet meer gewoon goed. Nee, dus dat klopt. Volgens mij gaat hij wat voelen voor Janneke. Maar Janneke twijfelt. Die zegt, ik heb niet zo'n zin in een heel project haar worden. Ja, maar toch denk ik dat ze het gewoon ook te spannend vindt met Bertien ernaast. Oh, en dat, en ik denk ook, hoe heerlijk is het als je als vrouw op die boerderij komt. Nou, daar is eer aan te behalen. Heb je wel eens goed gekeken hoe het daar binnen uitziet? Dat lijkt wel anti-kraak. Echt. Ja, ja. Ik hoop dat je een soort van interieurskills hebt. Als je van opruimen houdt, dan nou, is het helemaal top. Ja. Hey, en Michelle dan? Waar iedereen maar weer Eindig in de tuin lag met z'n allen. Ja, weet je, maar je kunt veel van Michelle zeggen. Maar er is, ik denk, geen enkele boer geweest in al die 10 seizoenen die zoveel steentjes heeft bijgedragen als Michelle. Toch? Eens? Sowieso. Ja. Maar wie gaat het worden? Want ze lagen er allebei even zend bij. Toch, het is toch echt... Ik zit daar echt met samengeknepen dikbillen te kijken. Ik vind het... Ik weet het niet. Ik vind het zo pijnlijk. Want ze was lekker met Ruud bezig. Ze zat onder het zwembadje. Vergooien en stoeien in het zwembadje. Ja, maar ook, kijk, wat Michelle heeft, dat heeft Marit ook. Vrouwen willen gewoon complimentjes. Ruud en Maarten geven gewoon geen complimentjes. En die kunnen natuurlijk ook weer last hebben van elkaar. Maar vrouwen willen gewoon complimentjes. Hoe vind je mijn jurk? Ja, prachtig. Ja. Ja, en ik vind dat je dit ook heel leuk vertelt in deze video altijd, al jarenlang. Maar nou even terug, we zijn er bijna. Ja. De vooruitblik beloofde, Michelle gaat kiezen. Als ik jou nou met het mes op je keel dwing een keuze te maken alvast. Wie wordt het dan? Ja, denk Ruud. Dan. Toch Ruud. En we zagen beloofd worden meer struggles voor boer Mannix. En dat zijn er omdat hij ze allebei leuk vindt. Ik heb echt met hem te doen. Ja. Vind je het een leuk seizoen? Want jouw collega Angela de Jong die zat ook een beetje, net als jij, een beetje van, ik mis wat. Ja, maar het begint nu een beetje te lopen. Het is bijna afgelopen, hè? Maar ik vind boer Mannix maakt veel goed. Bij deze. Tot volgende week weer. Volgende week. Dat was het. Mariette Oosterwijk. Lees het op vrouw.nl en op telegraaf.nl. Wij zijn er maandag weer. Dag.